bij het programma Gewest Friesland, waarin we altijd omdenken van reportages, had hij van gewest tot gewest weer een nationaal programma. In de jaren tussen 1965 en 2004. Programma's die het zijn wat er in de regio aan de hand is, dus ik in Friesland. Dus zitten we aan tafel bij Johan van der Zee, want die had de meeste van de Frieske reportages maken weer tussen 68 en 2002 deel uit van de redactie van Gewest tot Gewest. Dan ontkom je net aan dat je zo nou en dan onderwerpen gaan waar je weer omkomen. Hè? Dat is, die volg je dan en dan liet je dat nog een keer zien. Ja. Voorbeeld daarvan is Ameland. Wij hebben in februari een reportage over Ameland en een NAM. Uit 1973 van daar weer gevaar voor de bevolking van Boringen. Ja. Dan gaat in 1981 het verhaal even verder. Dat laten we eerst even zien. Omdat ze toch nog mogelijkheden zag om het boren op de locatie GLC van de NAM te voorkomen, vroeg het Amelander Comité GLC nee om een onderhoud met de bijzondere Kamercommissie voor het Waddengebied. Vorige week donderdag gingen 3 leden van dat comité naar Den Haag om daar, net als vertegenwoordigers van de Landelijke Vereniging tot Behoud van de Waddenzee, uit te leggen dat de omstandigheden sinds de beslissing van de Raad van State veranderd zijn. Wij als eilandenbewoners vinden dat een aantasting van het landschap en van het milieu, zoals ons te wachten staat wanneer de gaswinning op locatie GLC op Oost-Ameland doorgaat, een dermate ernstige aantasting dat die niet getolereerd kan worden. Er is bijvoorbeeld een enorme zandverplaatsing nodig om de locatie tegen de dreiging vanuit de zee te beschermen. De locatie is groter dan staat aangegeven, dan wordt verondersteld. En bovendien is er sprake van een rollenbaan die nergens duidelijk wordt omschreven, maar die een soort van werkplaats betekent voor de aanleg van de leiding. Bovendien is sindsdien gebleken dat de energiebehoefte althans de behoefte aan aardgas, minder snel stijgt dan werd verwacht. En dat de voorraad aardgas onder onze bodem groter is dan toen de tijd werd verondersteld. Het verschil dat bedraagt zo ongeveer 230 miljard kubieke meter. Het voorkomen onder GLC is dermate gering, 5 miljard kubieke meter, dat eigenlijk niemand zich kan voorstellen dat dat een dringende reden zou zijn om dat natuurgebied aan te tasten. Verder vinden we ook dat sindsdien de regering en het parlement drukdoende zijn om de wetgeving op het gebied van natuurbehoud te verbeteren. Hier wil de NAM naar gas boren. Ik denk dat nieuwe argumenten kunnen betekenen dat een politieke daad ongedaan gemaakt wordt. Natuurlijk hebben we in ons land te maken met rechtszekerheid. Natuurlijk zijn er een aantal rechthebbenden. Rechthebbenden zoals de maatschappijen Shell en Esso in de NAM. Ik neem aan dat een gesprek, een overleg tussen regering en deze rechthebbenden ertoe kan leiden dat andere oplossingen gevonden worden. Maar dan moet daar wel de politieke wil voor aanwezig zijn. En naar mijn mening is het zeer zinvol dat GLC nee een pleidooi houdt om ervoor te zorgen dat die politieke wil bij een meerderheid in de Kamer ontstaat en wellicht langs die kant ook zijn weg naar de regering zal vinden. Als het zo is dat u van mening bent dat het grootste deel van de bevolking van Ameland deze locatie niet wenst, waarvoor wacht u dan niet in vol vertrouwen de uitspraken van de gemeenteraad af over uw bezwaarschrift die u ingediend heeft? Ik heb overigens de indruk, en daar wil ik naar vragen, hoe is de verhouding tussen u en de gemeenteraad? Ik heb de notulen. In die gemeenteraadsvergadering komen bezwaarschriften aan de orde die het Amelander Comité en alweer de Waddenzeevereniging hebben ingediend tegen het bestemmingsplan dat boren in dit gebied mogelijk maakt. Een verslaggever van Radio Friesland begint over die gemeenteraadsvergadering
als hij de commitéleden die op weg naar huis zijn in Leeuwarden ontmoet. Volstrekt niet uitgelaten en dat hadden we ook niet verwacht. En straks de gemeenteraad, daar kijkt u niet meer zo erg tegenaan? Nee, ik moet zeggen dat mijn verwachtingen niet erg hoog gespannen zijn gezien de reacties tot dusver. Men heeft eigenlijk het hoofd in de schoot gelegd, zowel de voor- als de tegenstanders van gaswinning en zo. Er is weinig of niets meer aan te doen. Bij herhaling hebben wij erop gewezen dat er nog wel een mogelijkheid is dat het kroonbesluit gezien wordt. Men gelooft daar blijkbaar niet erg in. We gaan nog met alle raadsleden praten voor de raadsvergadering van maandag, maar of dat veel effect zal sorteren... 7 uur 's ochtends zijn de 3 Amelanders van huis vertrokken. 12 uur later zitten ze in de auto die hen van Leeuwarden naar de boot in Holvert brengt. Redelijk tevreden over de lange dag die bijna achter de rug is. Er zijn geen toezeggingen gedaan, maar dat was van tevoren eigenlijk wel bekend. Men komt daar, de Kamerleden komen daar om zich te informeren en die komen daar niet om standpunten te bepalen of iets te beloven. Dat hebben ze uiteraard niet gedaan. Niet alle Amelanders die tegen het boren zijn, hebben de tijd en hebben de wil om actief te zijn. En wij hebben ons daar wel voor vrij willen maken en we zijn misschien wat feller of wat meer gemotiveerd om dit te doen. En wij zijn daar volgens mij namens een hele grote groep Amelanders geweest. Wat gaat er maandag in de gemeenteraad gebeuren? Ja, dat zullen we in eerste plaats moeten afwachten. Maar ik krijg wel de indruk dus dat een deel van de raad geheel aan onze kant staat. Burgemeester Lesterhuis heeft onlangs verklaard dat hij zelf fel tegen een boring is. Maar gaan ze die bezwaarschriften ontvankelijk verklaren? Ik weet het niet, durf ik niet te zeggen. Ik verwacht dat de raad conform de wet zal handelen en dus de bezwaarschrift ongegrond zal gaan verklaren. Conform de wet zal handelen, wat bedoelt u dan? De wet ruimtelijke ordening die bepaalt dat een uitspraak van de kroon, dat die door de raad in de aanpassing die nu moet gebeuren maandag, dat die meegenomen wordt. Dus de bezwaarschriften moeten worden verworpen. Maar nu heeft vandaag een Tweede Kamercommissie over diezelfde zaak zitten praten. Hebben die dan voor niks zitten praten? Ja, ik wil me niet graag bemoeien met datgene wat Kamerleden doen. Maar voor de gemeente is de zaak gewoon af. We hebben daar de normale procedure gehad. Raadvaststelling, bezwaarschrift en procedure GS, bezwaarschrift en kroon, uitspraak kroon. En die uitspraak van de kroon wordt nu door de gemeente in het bestemmingsplan verwerkt. Dus voor de gemeente is de kous maandag af. In de gemeenteraadsvergadering die eergisteravond op Ameland werd gehouden, is nog een poging gedaan om de vaststelling van een bestemmingsplan met boormogelijkheden 9 jaar uit te stellen. Dat mislukte. Opnieuw werd met 4 stemmen voor en 3 stemmen tegen vastgesteld dat er geboord kan worden op Ameland. U ziet het in zo'n barre naakte vlakte, alles was woest en ledig, kan ik wel zeggen. En daar ontstaat dan plotseling zo'n bloemetje. En dat kan het begin zijn van een duin, misschien wel tot 25 meter hoogte. Zo'n kleine aanzet, dus dat is toch geweldig dat men dus dit nog aantreft in zo'n betrekkelijk dichtbevolkt land. Dit is dan een broedvogel ook van Ameland. Heel schaars, de kleine mantelmeel, broedt ook daar, is misschien nog 5 tot 10 paren hier op het eiland, vooral niet meer. En misschien dat na geen ogenblik die hele zaak verdwijnen gaat. Meer later in de zomer is dit gebied ook totaal anders weer. Hier ziet u dus een veld Parnassia. De Parnassia groeit dus in jaren soms massaal. Andere jaren bijna niet. Het is een verschrikkelijk mooi bloemetje. Ik heb hem misschien ook wel een close-up. Ja, hier ziet u hem dus in close-up. Het is een plant die dus groeit ook zo'n beetje tussen zoet en zout in. En men gaat dus daar een verschrikkelijk oerlelijke toestanden creëren in zo'n natuurzuiver gebied. En ik dacht dat dat vooral met elkaar vloekte. Ja, je kunt dat al laten zien, hè? Hoe dat er ongeveer uit komt te zien.
Nou, ik zou zeggen ja. Wij hebben hier dus een klein voorproefje gehad met allerlei proefboringen. Ongeveer op dezelfde plaats ziet hij dus in de Noordzee torenhoog boven dit gebied uit een booreiland. Ik mag dus aardig liever zo'n Parnassia zien dan zo'n groot technisch geval daar zo boven die duinen uit. Ook dit zie ik dus nogal als een bedreiging, vooral van een vogelstand, met vogels die 's nachts hier in die vlam terechtkomen. Dit vind ik een ding wat dus per se niet kan in dit gebied. Ja, de natuur is lief en de natuur is dus ook hard. Wie niet slim is en niet sterk is, die overleeft het niet, die gaat dus kakkerdut. Kijk, ik denk dat er geen zinnig mens in Nederland te vinden is die vindt dat het boren in dat natuurgebied niet een schadelijke zaak is. Ik geloof niet dat er zo'n mens te vinden is. Daar zijn we het allemaal over eens. Alleen er is een uitspraak gedaan door de kroon. Die zal de gemeenteraad nu in het bestemmingsplan opnemen. Wat de Kamer daarmee doet is mij niet duidelijk. Die Kamer komt in de hele procedure normaal ook niet ter sprake. Mogelijk zou zijn dat het rapport van de Planologische Werkcommissie, dat door de minister van Economische Zaken aan de Kamer is aangeboden, dat dat dan de kapstok zal zijn waarover de Kamer kan gaan praten. Dat is een rapport wat aan de Kamer wordt aangeboden, maar het bestemmingsplan op zich niet. Goh, dan zou je Kees Silstra zitten en Jan Terlouw in zo'n commissie en dan gaat het liegen goed nog terug het boren op Ameland. Ja. Hoe is dat mogelijk? Ja. De Ria van Steert. Ja. Maar het is ook logisch, want de Ria van Ameland bleef voor, hè, fjouwertje in trein. Ja. Waarom weer dat dan? Vonden die in de zafvolle econoom op Ameland? Nou, de NAM hier, dat toch wel het hier nooit te vertellen. Hier het idee. Die had op een hele handige manier had hij de boerenvark gekregen. Ja. Want de meeste mensen op Ameland winnen de boer op het chin. Dat bedoel ik, ja. Maar de Ria weer voor. Ja, nou ja, de Ria's vergadering weer treien. Ja. En Ian Sieg. Ja. En die weer chin. Ja. Chin het borgen. Ja. Maar die mocht net. Die mocht net. En nevens mij had het nog een keer treien. En dan maar de burgemeester, die maar de trosslag Jan. Ja. En die weer voor. En dat wie Siderius. Dat wie Siderius. Ja. Want we jaren hier Hans Lesterhuis, als burgemeester van Ameland, zeggen van het ken het oors, want we zijn als Rie ben we voor. Dus zo lang kan zo'n ene beslissing kan die heen. Ja, kennelijk. Dat heel raar. Maar... Ja. Trouwens wel mooi, de heeft mij weer even snel litten. Ja, zeker. En toen wist je er al bij natuurlijk. Je kwam uit Den Haag en toen is mij hun trorreiziger. En op het station in Leeuwarden heb ik die man even interviewd. Ik ging naar een bril, doe ik naar een bril. Dus dat is... Maar je wordt ouder en dan heb ik een bril meer. Maar dan gaan we terug. Dan komen we in 1984. Dan besto aan het werk met de Prins Willem. Dat is een lange reportage over een groot schip. Wie Pieter Tseertsma, die nu bij Omroep Friesland zit, die wie stagiaire bij nee, net als stagiaire. Pieter die had gewoon een aantal programma's voor gemaakt. En altijd doe weer nog freelance, die de ding voor de omroep. Nou, hij wil graag wat ondervinding had met televisie maken zien. En dat kwam dan mooi uit. Ja. Dus hij had een aantal reportages gemaakt. Ja, en kom dus ik werd naar Ameland, werd naar de boringen, want er wie een nijverzet. Maar hij begint de reportage op dezelfde wijze zoals de vorige reportage van Johan van der Zee eindigt. In 1972 gaf de gemeente Ameland toestemming voor gaswinning op het eiland. Nu, 13 jaar later, blijkt als gevolg hiervan de bodem van het eiland te gaan dalen. Volgens de Nederlandse aardoliemaatschappij, de NAM, die het gasveld exploiteert, zal dit nauwelijks gevolgen hebben. De
pas geïnstalleerde burgemeester Zonneviel van Ameland heeft daarover zijn twijfels. We hebben een paar problemen op dit moment. Ten eerste, de bodemdaling heeft die gevolgen voor de afwatering van het eiland die op dit moment op natuurlijke wijze geschiedt. Ten tweede hebben wij een aantal natuurgebieden die nu slechts enkele keren per jaar overstromen. Heeft dat tot gevolg, de bodemdaling, dat er straks meer overstromingen per jaar plaatsvinden, waardoor het milieu gaat veranderen. En het milieu is een stuk kapitaal van het eiland. We staan hier midden op de Hon, zo noemen we dit natuurgebied. Dit bestaat uit enkele honderden hectares kweldergebied en aan de noordkant jonge duinen. Dus het is een jonge ontwikkeling nog. Er zitten ongeveer 50 verschillende soorten broedvogels. Er zitten om deze tijd toch wel een 25.000 vogels aan de watkant. Het gebied valt ook onder de Natuurbeschermingswet sinds 1982. Dus het is gewoon een uniek natuurgebied. Om dit natuurgebied te sparen was een deel van de Amelanderraad in 1972 tegen de komst van boortorens. Emotionele discussies waren het gevolg. De Amelandbevolking is daartegen, omdat het eenzijdig wordt gevoerd. Dat is en dat niet ik van waar. mening ben dat deze zaak niet juist wordt gepresenteerd. De vereniging op basis van de Waddenzee. U mag niks zeggen. Ik moet heel duidelijk zeggen dat de Vereniging tot Behoud van de Waddenzee met die handtekeningen helemaal niks heeft uit te staan. We mogen hier gewoon niet eens langer aan denken en wij moeten gewoon nee zeggen. Ondanks hevig verzet verschijnen in 1982 toch de eerste boortorens op het eiland. De NAM mag het 10 miljoen kubieke meter grote gasveld, deels onder de zeebodem, deels onder Ameland, exploiteren. Zij het onder strikte voorwaarden. Enkele weken geleden werd duidelijk dat de bodem zal zakken. Dit komt omdat het Amelanderveld tussen breuklijnen in de bodem ligt. Hierdoor krijgt het grondwater niet de kans om de plaats van het weggepompte gas in te nemen en ontstaat er een gat in de bodem in de vorm van een platte schotel. De grootste daling, 26 centimeter, wordt verwacht in het centrum van het veld. Maar hoe zeker zijn deze cijfers? We hebben onze voorspellingen gemaakt via een bepaalde techniek. Die 26 centimeter is daar uitgerold. Men moet ons niet vastprikken op straks uiteindelijk, want we praten pas over de volgende eeuw wanneer deze bodemdaling tot stand komt, geleidelijk. Men moet ons niet vastprikken op 2 centimeter hoger of 2 centimeter lager. Maar dat is ook ongeveer wel de marge die we aangeven, dat het daarin kan zitten. De NAM vertelt ons op dit moment dat het 26 centimeter zal worden. In 1979 zei men dat het tussen de 7 en 10 centimeter zou zijn. Wij weten dus niet wat komende jaren gaan brengen. Nu hebben we kunnen boren, zoals u hier duidelijk kunt zien. We hebben meetgegevens uit het gesteente kunnen halen. Dat konden we in die jaren niet, want we mochten immers toen nog niet boren. Dat hebben we nu wel kunnen doen. En met dat goede model wat we hebben uit Groningen, kunnen we nu op de harde gegevens die we uit dit gesteente hebben gehaald, konden we nu veel nauwkeuriger onze voorspellingen maken. Hoe zeker is het dat niet straks over een paar jaar weer blijkt dat er nog weer andere gegevens zijn en dat het toch weer meer kan worden? Nee, we zijn zeker dat dit een correcte voorspelling is. Nogmaals, met een marge erboven en eronder van misschien 1 of 2 centimeter. Maar we zijn zeker dat dit het zal worden. We zijn afhankelijk van gegevens van de NAM en waarschijnlijk ook andere rijksinstellingen. Maar de gemeente als zodanig heeft geen andere gegevens dan die wij op ons bord krijgen. Dat lijkt me wel wat frustrerend voor de gemeente. Het is frustrerend, want om je heen en vooral onder je gebeurt een heleboel. Je kunt er weinig aan doen. Je hebt dus als gemeente in het verleden medewerking verleend, een aantal planologische maatregelen getroffen. En voor de rest ben je afhankelijk van anderen.
Nogmaals, we lopen nu een beetje vooruit op de feiten. Het waterloopkundig laboratorium die moet eerst een studie afmaken. Als die studie aan zou geven van je moet bepaalde maatregelen treffen. Men kan denken aan extra zand opbrengen op bepaalde plaatsen. Dan zou dat bijvoorbeeld uitgevoerd kunnen worden in combinatie met dat soort werken die hier toch sowieso moeten gebeuren. Maar als er sprake is van extra maatregelen, direct gerelateerd aan de gaswinning, dan zullen we die laten uitvoeren. Dat is geen probleem. We lopen hier in de haven van Napels in feite. Het heeft er niks mee te maken. Maar we hebben hier ook om te laten zien hoe zo'n proces kan gaan. Een hoop zand neergelegd en u ziet hoe ook daar de golven omheen spoelen. En hoe aan de voorkant afslag optreedt en dat aan de achterkant er weer terecht komt. Wel, dit is ook bij Ameland aan de hand en in feite al 10.000 jaar. Ik vermoed dat door deze bodemdaling er van alles iets meer moet gebeuren. Het gat wat gaat ontstaan heeft een volume van ongeveer 10 miljoen kubieke meter. Zou je dat netjes met zand willen aanvullen, dat is ongeveer 5 gulden per kubieke meter. Dat zou dan, lijkt me maximaal 50 miljoen gaan kosten. Wij willen dat tot op de bodem uitzoeken. Of, laat ik zeggen, de NAM wil dat wij dat goed uitzoeken, zodat er geen enkele twijfel is wat de gevolgen zijn. Natuurlijk zal de NAM zeggen dat het meevalt, want die kunnen niet anders zeggen. Ze kunnen niet zeggen dat het tegenvalt. Dit gebied is, dat kun je niet uitdrukken in waarde, in geldwaarde. Dat is onmogelijk. Zwargelijk in zijn reportage. Waaiemdaling, wie grutter als dat verwachten wie. Ja. Dat wie dus loeden, die hien wij, die hadden ze nou in Grijns altijd, maar die hien wij nog nooit jet. Nee, en meneer Duits zit jullie ook in, de woordvoerder van de NAM. Ja. En die wist dat dan toch weer, dat weer nog net heel noza. En ik had de letter, 2 letter had ik het nog een keer wist. En toen werd het hartstikke duidelijk. Ja. Dus. Ja, maar dan zeggen ze, en dat vond ik wel mooi in deze reportage, van ja, en we hadden natuurlijk in Grijns al enige ondervinding mee. Ja. Dus ze weten wel degelijk wat er aan de hand is. Ja. Maar dat er nog steeds net in wat doet. Je let Ameland en er staat een boord dus. Ja. En Ameland zak het staren bij in de groen, zeg maar. Ja. En hoe maar dat weten we net, maar hoe vier zou dat nou wezen? Dat weet ik niet. Nee. Maar wie in elk geval in deze reportage weer een nieuwe burgemeester op Ameland, dat weer Sonnefield. Hebben we alle burgemeesters van Ameland even shell. Goed. Dit weer van geweest deze week dat we reportages shell over Ameland en de NAM. En dan mij we nog wel eens even goed over nadenken.